beetje krek, dus ik moet nog even rustig om je heen gaan. Maar ja, die ben al op zoek naar wat beters natuurlijk. Dus als er wat bij zit, dan zei ik, de ken wat mij, dan mag het bijrijden. Waarom heel voor deze keer zo? Omdat het hele mooie hal uit. En ik wil dat fit komen. Dus ik ben eigenlijk een busjes. En dat betekent dat het doel van jou is? Ja. Ik kreeg wat de keeper, wat die wol, die zei, nou ik moet deze doel en deze doel, moet eens verkocht worden. Ja, dan krijg je voor een heel schappelijk prijs, misschien wel voor 25 of 50 of 25 euro. Krijg je een hele knappe doel. Maar net alleen mooi, maar had ik goed vleem. Daar goed het eigenlijk al. Die heeft erom wat ze in de koerwerk bent. Dan gaan we nog weten wat er werk is, hè? Wat het kost. Wat is de prijs hier gaat? 100 euro. 100 euro. Kijk, dus op zich voor Sando is net een rare prijs. Die had al een paar kapprijzen mee aan, die had al twee kwarte prijzen mee aan, een vierde prijs, een vijfde prijs en een tiende prijs. Dus dat is en de eerste. We staan hier bij een unieke verzameling. Vertel er eens wat over. Het is eigenlijk een verzameling van oude doorringen, oude doorklokken, oude eigendomsbewijzen van pasdoen en aanverwante doorartikelen. Ik zag hier duivenklokken staan. En volgens mij is er ook een hele oude bij. Ik had jou deze joggen eerder. Die allerlangste die is van jongetje 5. En die waren toen gebruikt om doden te klokken. En terwijl ze eigenlijk nog net voldoende ringen in. Maar ze waren dan zonder ringen in geworden. Vaste voetring. En dan kregen ze een gummiringje om. En zo waren die doden klokt. Nou kan ik me zo voorstellen dat er in de rint van Nierden toen wel 10 orde verloren is. Inmiddels is het zo vier dat ze dat met een elektronisch constateersysteem doen. Nou, op dit moment heb ik 160.000 doorringen en 1,2 miljoen eigendomsbewijzen van pasdoen. Die heb ik in de laatste 23 jaar verzamelen, zo lang spaar ik dit spul op. En de oorste is van 1892 tot nu uit ongeveer 100 verschillende landen. Nou, ik ga een ringje, die ga ik uit Duitsland weghalen. Daar ga ik 800 kilometer verreden maken om te krijgen. Ik ben voort in de oude stad, ik ga hem ophalen. Ga ik rullen in 8 jonge doden. En die had vroeger van Hitler geweest. Dus die had een hakenkruis op. Net dat we daar zo trots op wezen moeten, maar het is eigenlijk de enige bekend op deze wereld met een hakenkruis. Dit eigendomsbewijs, daar waren vroeger doden van kweekt. Om sperwers te lokken, om ze uit te roeien. Hier waren de berichten mij verstuurd met het koken en die waren achter de linies dropt en die waren dan loslaten en die vleen de eigenaar daar en die dan bericht aan het desbetreffende de visie werd deze dood inziet.